Hoe een paar stel kistje daar. En zo'n bier nu een zakrist. We hebben dus een zakrist ook een met niemand kon te daar. Zo nu blijven zo. En dan pot bier daar. Wat die meer door plakkeer de waren zijn. En doet was zo door leert hij mee. Door plak geen kon en geen kap op. En we zo weer, dat blijft zo'n woord loodelaar, dat je meer neemt door gewoon een poot bij bon. Met de plaats is je klaar alias. En wat mannen bij de zonje nee, met door de venten Zandwiltes. Zandwiltes is een event en doen bij duur. En bij Mondi, we rijden een partij de stuur, we zonen naar Zuid de Genoos. En door Zuiderse, waar we etappen krijgt die 1000 hand ons. Zelfde, ben die etappen die zo, en dan ga ik hier en die wel erg gebeuren, ben zo naar Jules daar. En die was wat vond aan het Welters, en dan ga ik aan mijn adem loezeien. We schalen weer toe, de was we op zo'n trein waar mees, en ik ga mijn adem loezeien, maar je was dan moet vitamine, os duur, vita calcium, luteminaar, en trouwens. Ik heel laat even zien, maar zo nee, wie nu komt de klanten weg daar. Ja, mijn ma meer, mijn kind met mij, mijn willen ons die van ons. Hola hem meer. Ja, ik doe ze meer, ha, 300 euro. Dus zo Shabbat ook, maar we staan te vergeten. Dit, met z'n zuur, zei, oh, oké, dan gaan we met confiance van me. Ja, laat ik dit met. We laten dit dus weer Shabbat ook, maar we zijn te vergeten. Die kasten ga je door, dan de weer trankeltje win. Oh, dat is echt een goeie. Alle barrières, mee barrières die win. Kwijt me stoot me lozo hier. Meer dit, kwijt me lozo. Maar ik een goeie pela aan dit. En mag ik goeie tero die. Wanneer goeie strijden om hier. Kijk, zaken is in die Hazenpark. Eigenlijk in tam goeie van de kant, tam gaan die hier pannen. En vind je die ziet wat je hier. Bij nog aan de keer als je hem doet, ik wil hun van kwijt. Bij dreigt nog zo aan, ik wil een merken neer. En goede braasbaan type doen. Ik wil lezen aan dit. Dus waar sprong hij nog een katanaar mee hebben. Ik wil heel precies met mijn baan hasje dan maar. En mijn boven houden gaan door bij jij, ik zei goede. En ik wil je toet praten als die baan die. En dan was een baan die. Want dat er een weer heel erg in wie zei. Hulla je maden loeren, heen maden gaan en tam die en dem. Oh, holle, maden loeren. Die had de wisser kanen, zegt die had gaan die gunt op het. Ah, madela. Hij komt er had. Dominus probatis me, der weet waar je hoste. La mante biscuitada por dubbel neve. Ook een pikken maar er die galander waar je. Daar op bank chaufferen, op bank winarden. Hagen tegen droog. Ben we maar te drooien. Oh, presse wiske was de gastje dan. Ah, zo lappers. Appelgaan heen strak elkaar. Oh, holla. Lag niet gaan, oh, een keer. Typisch te gaan, die kinderen. En maar de loeren komen hier wat. Er pio weer zo wie de man. Dus kastet, mam gaan aan. Met mijn guisket, mijn boetoele, de vond wel erg pio weer. Agen droog daar ik naar hem. En dan de kokure lijken. En bij de fine, de perselaars heen meer. Je put die lakken de loinen gaan om hem staan, maar. En hij zijn kant kan ben dieren. En hij daar waren zeeuwel doos, de punners. Om zo'n jij die. Klein beetje tuut om te laven weer. Hij laat die dus aan mijn lappers kan dan binnen. Mimmels gaat om tolweek, tappen de persoon gaan maar groeien. De persoon van de kleine zeeuw, een partij zagen die open was, kan door in de strinken boetonen die waren. De zaken zo nu op het pet. Met de roze in broos. Hij droog neer, hij zie goof. Aangeboeien, dus ik weer denken, de zaken moet ik echt doen, dat was ik.